Virgin, is a surgeon. Ik moet naar gebriek het, hij wiekt het, mijn flow is addicted, heat het. We gaan er nou met ze is een druppel Louis. Yo, Pengy. You're a Pengy. Where I flow, my bro. The Virgin, is a surgeon. Ay yo mensen. Kijk hier, ze het ons gepraat man. Staan jullie. Ze het ons gepraat met mij. Ze het ons met mij gezegd waar ik erin eet. Zo, ik heb daar reeds eerst een gedaan. Zo wat er nou gebeurt. Ja, nog zit. Wait, gaat voor mij gemakkelijk maar. Die neus. En daarvan aan, kijk hier. Zo ja, ik ga die polen opgooien hier zo. Nee, ik ga die polen hier zo opgooien. Dit is de second reaction wat ik ga doen mensen. Vat ik het van daar af. Mensen, make sure to subscribe, leave a like, definitely turn on your post notifications. Welkom to op Brain Reacts mensen. Ik is terug intussen. En vandaag kijk ons vertellen creative uit zo mensen. Van 21 Promo en Pengy. Anyway, is een freestyle ook weet ik. Plak me season 3 mensen. Dat is scary. Plak me season 3 nice. Plak me season 3. Wait, ja. Wait, Promo. Ze komen ze met zo'n morsen hier, hè? Het is nou wel beef, jouw maas push man. Ja, ik sta nog zoals je van mij wil beef. Heel nice het moet, ze gisteren zei tijd van die man. Ik heb gelinkt met Tony, zo'n Bendela, hom, zij van elkaar. Ik heb zo hard. Kijk je. Ja, dat is wat die man zei. Tjelle man het mis moed. Ik kies is hij tijd van die man. Tjelle is mis vijfies, dan gaan we soos vijfies bij de aan. Lekse kraat, Usain Bolt blij in jouw baan. 10 plus 10 nog een is Tony One, nigga, hij is mijn naam. Lijkt soos Putin als hulle praat van motion, sell out, Duits nou sell out. Roos, hij sell out, bros, ik sell out, zo, zij raakt verliefd, voor snij je ho, bitch. Vat die koningin van mijn plek af, bitch. Die zo honing nee wat die plek wat ik gezak hier naar Namibia, jullie naar je brief te zeggen en dollars. Why die Don Dada het gezag hier in Namibia, mensen is international hier zo, ons speel nie games nie. We don't play games hier zo, Don Dada sê hulle vertel hem. Noem my wit boy van ek bly so op my pype, my baas gee hulle Noem my wit boy van ek bly so op my pype, die bar. Promo hy bar. Verby my kop maar as ek. Sal never fietsen met 'n rype. Don Dada nou denk wil uit van dollar 6 lot en musiek. Wag, white people julle wat Don Dada sê, sal never feature met 'n rapper. Man staan so my bro, as net hy en Pengy. Hy en Pengy of niks. Beef wat ik krijg, ik los het in pieces. Oh, white zijn noem voor mij Jesus. Weet je wat gestaan gebeurd het in niks ogen was dat bloed op mijn t-shirt. Enige beat wat Pengy op klim los in pieces. Hy weet nie waar dat gebeur nie, maar die next oggend staan die man met bloed op sy t-shirt op. Brade, wat het jy gemaak? Het is uitgepas. Maar waar is jy gemaak? Die man heeft die dronk geraakt. Wat so goed vang jy aan my bro? Wat die flow though? Virgin, ik is surgeon. Ik moet naar gebriek het, hij wiekt het, mijn flow is addicted, heat het. We gaan er nou met de... Ze is een druppel Louis. Yo, Pengy. You're Pengy. Where I flow, my bro. The Virgin, ik is surgeon. Ik moet naar gebriek het, hij wiekt het, mijn flow is addicted, heat het. Mijn opzicht lijkt aan de mine. Ze is een druppel Louis. Gucci, Dolce, Fendi, Prada. Klomhouse, geen skazele namen. Ik is Arabië, zo samen. Ik zet die... Klomhouse, ik ken skazie, goed as 'n naam man. Ek is Arabian. Ek voel glad so samen. Piep ze lei bar. Mense het hulle piep die bar. Ek kan nie alleen die bar piep. Okay, Promo het my nog as ene oor my kop geslaan, maar die res hier van Pengy het ek gegryp, verstaan julle? En is al trek pyjamas, oren. Ik voel het loop in mijn haren. Ik zoek op, soms mis ik mijn tranen aan. Ik laat het spul met mijn haren. Yo. Wacht, wait, is dat weer klaar? Nee man, serieus man. Why mensen, as Plak Me Season 3 hier zo man. As Plak Me Season 3, why? Die twee boetas my bro. As mening one of one. Nah, moet ek sê mense, die twee boetas is one of one. Ek like the way die mannen mekaar complimenteer, verstaan jy op die number. Maar Pengy speel my bro, even Don Dada my bro. Hi chance. Jy moet meer van die dalle creative goed te gooi man. En gooi ander ouens ook in die mix man. Sien nie man. But anyhow mense, make sure to subscribe to op Brain Reacts mense. Jy weet mos al ek is intussen.
En ek gaan nie nou vir enige tyd weg hier uit die industrie nie. So julle moet maar begin gewoon raak aan my chat, verstaan julle? And then check the link to this freestyle in my description, mense. En dan doen julle my guns, gaan oor Facebook toe hulle follow julle vir SA Hip Hop mense, go follow them guys. And then gaan ek 'n Facebook launch mense. As die video live is, dan is my Facebook ook live mense. So go to Facebook, then you go follow Robrin Reacts op Facebook also mense. Dankie vir julle wat ingetune, dankie vir julle wat gesubscribe en I appreciate it. And I'm out man, julle ken mos nou al gaan hy lyrics. I'm out, let's get it man, yeah. Banger, wat nou weer, wie moet is die? Rassie. If you're still typing your coding prompts, you're leaving performance on the table. You're prompting Cursor over 100 times a day.